Schelte Siberis Braaksma. Een kunstenaar die het zo'n zijn 14e graphic novels maakt, maar leefde voor de Friese skiertnis. Zo'n 3 jaar werkt hij aan een stripalbum over de Midshielske Frieske koning Redbad. Heidens vuurte skroeite groen, de gode geest is bij ons. Lieden klinken in het roem, schiemen doosje, rode vlammen, wij besjongen eer en roem. Litte voorvaarts verschijnen, vertellen van dat vrije volk en van Frieslands verlenen. Dit is mijn hele stapel publicaties die ik ooit hoor. En dit is de eerste publicatie? De eerste, de FKP is, of de FKP-IN zoals ik hem soms neem. En dat staat voor? De Friese Communistische Partij. Die Friesland onafhankelijk maakt. En hoe oud was je toen? Met 10 aanvallen we door Nederland of Grensland. Ik ben toen 14 jaar. En Friesland slaat weer om. Ja, toen kwam de FKP 2. Maar hier verboen Friesland zich met de oren Duitse Frieslanden. Veten. Dat giet de Grote Friese Oorlog. Dus tussen de Skieringers en de Vetkepers. Tussen de Skieringers en de Vetkepers. Wat ik de Friese Burgeroorlog neem. En een heel groot conflict wie dat het compleet vergeten is. Echt, ik kon toen dat lezen op Wikipedia. Toen konden ik en een paar vrienden net leeuwen dat dat echt bad werd. Invasies met toezen de mannen. En, ik weet net waarom zoiets als het Wilde Westen altijd zo uit mogen. Maar wij, ja, dit, de vetentijd. Dat is hier die roege periode met mij. Haast anarchistisch en ja, vrijheid. Toen kwam Magnus. En maar waar is dat makken? Met de Friestalige metal- en folkband Balders Draumar. Dat kwam mijn favoriete band. En dat team hier vervregen dat wie een absolute droomopdracht. Hier komt er nog een ontiegelijk hudder vette metalplaat van u uit. Maar bij die prachtige plaat zijn wij er maar iets exclusiefs komen. Waarin Schelte eigenlijk alles tekenen en scrollen en wat een bijdrage leveren mij al een keer heel van het bijdragen willen. Lekker band. Dus dat is de gap. Dus er komt een stripboek bij ons naar je album. Dat bedoel ik. Hoppa! De eerste hier net verlaat. Dan leven het in huis en ik in huis ben. Dit is van Friesland en voor ons van Vaas. Wij willen leven als Nou, die had altijd heel soort craft en muziek. Zou op te komen van de Friese cultuur en skiertnis. Onder de man te brengen dat we de beide sterk staan door dat beide te doen. En beide op hun eigen hele oren manier. Dus wij hebben heel veel raakvlakken. En dit is een heel interessant verhaal. De mythe van Magnus, dat is de ontstaansmythe van de Friese vrijheid, hoe dat ontstaan is. Dus die periode dat er geen centraal gezag weer in Friesland en dat geen een baas is weer. De release van Magnus, van het album, wie dus een soort van de boekpresentatie van hiervan, van de strip Magnus. En toen op een gegeven moment vestigde de zanger Stuart is de aandacht op mij. Schelte, kom erbij, jongen. Doe je erbij. Deze, die doen we mij daar. Dit is verblinden, verballen. Hij zei mooie dingen
over het project en hoe dat gong is. En look me het podium op en dan ineens op dat keiharde nummer. Nou, kijk mij wel een beetje het bangen. Waar werkt het op het moment aan? Een graphic novel over Koning Redbad. Wat een verstripping is van de roman van Willem Skoorstra. Die Satsjok is. En dat is echt weer een dreamproject. Want ik wil altijd al iets doen met Redbad. Dit liet Friesland zien als iets wat cool is. He? Friesland is cool. Wij hebben een coole vlag en skiertnis. Nee, er is niks met boeren of zo. Wij winnen gewoon een eigen leger. En een koninkrijk en een leger wat zijn de Franken opkoen en Keulen innaam. En zich verweren koets in talloze Hollandse invasies door eeuwen heen en dan nog een eigen taal en cultuur weer te behouden. Benedictus mulieribus, benedictus fructus ventris tui. Dit is wel iets wat mijn hart heel wat aangaat, Redbad. En ik wil wel echt precies weten hoe het komt. Ja, zo griezelig voor werk. Ja, het is wel haast meer dan 80, zeg maar. Ik ga het storyboard maken en ik alle scènes eerst selecteerd en bewerken. Dan mag ik dat schetsen, helemaal uitschetsen. Heel gedetailleerd, heel precies. En dan oren daarheen met de pen, dat alweer inkten. Dan dus zelf deze keer dat alweer inkleuren. En dan effecten en schaduwen en de praat ook dus ook deze keer zelf in. Het is echt monnikenwerk, het is zo gedetailleerd, het is safvolle. Ja. Hier kan ik een tweede skaatlaag. Dat is dan een detail van het inktwerk. In het hier, in één figuur, op één plaatsje, op één pagina van het hele boek. Ik ben best wel perfectionistisch, vooral met dit project. Maar ik kan net, gelukkig, want ik ben er ook al 3 jaar mee dwanen, maar ik kan net oneindig puntjes op de i-blowers zetten. Maar dit is wel Redbad. Dit moet gewoon perfect voor mij. Dit is om de Friese koning. Maar Redbad wie een strip en dat vergt nogal wat tijd en energie die eigenlijk, zoals volle striptekenaars om jou, net in verhouding is met wat wij ervan waarom krijgen. Financieel net, maar ik net echt een waardering of begrip of wat dan ook. Nee, ik niet weet echt hoe vol het van je vergt. Het is een bijzonder dreig project, moet ik zeggen. Omdat gelijk al toen begon, moest ik subsidie aanvragen van. Om te weten, kan ik het überhaupt bekostigen. En toen ben er 10 stiks aanwezig. Letterlijk net zo goed als 10, nee, letterlijk 10. Precies 10. Maar toen is de 11e bij de provincie wel goed kaart. Dus nou ga ik heel veel subsidie. En ik had daarvoor nog, omdat dat dus net goed ging, ga ik een crowdfunding opstart. En daarbij ga ik meer dan het streefbedrag ophellen. Dus nou, dat zit al heel goed nou. Maar ik heb wel volle... Nou, mis. Ik weet de eerste subsidie, het geld. De uitdaging van dat het nou digitaal is. De apparatuur die net mij werkt. Jerm die daar de jermproblemen die opspelen. En dat ik naar de fysiotherapeut moet. De uitjouwen die het af en toe vertraagt om redenen achter de schermen bij hun. Het gaat uiteindelijk wel goed. Hoop ik. Maar het is wel...
Magnus, van het boek van Trobaldus Drauma uitjong. Het verhaal van hun album. Blauwhuis, het Blauwhuis, uitjong Tro Blauwhuis, het dorp. Over de skiertnis van dat dorp. En Vete, over de Grote Friese Oorlog. Mijn langste strip van 86 zieden. En die is nou uitverkocht, ga ik een week verliezen of zo. Ja. Oké, ik vind het wel lastig. Misschien wel. Mijn eerste boekje, toen ik 14 was, over de fictieve Fries-Groninger oorlog. Dat we hun overnemen. En ook vind je misschien leuk. Vandaag voor het eerst heb ik die op de markt, maar ik heb kindertekeningen van mezelf, van meer toen ik 8 was. Van Monsters heb ik geremasterd. Dus echt een eigen versie van nu van gemaakt. Ik heb ze dus realistisch gemaakt, maar wel het ontwerp die ik gemaakt heb toen ik kind was. Oh. Stond er dan nog op het knopje gedrukt. Ja. Hoe? Denk erom, als je net knippen. Echt stapels karton gaan er echt dozen met plakbonden. Het lijkt altijd bezaaid met kartonsnipsels. En ik ken het alles bewaren natuurlijk, maar ik ben op een gegeven moment begonnen om het bij te horen. Dus ik ga hier stapels met plakboeken. Dit is maar een greep ervan. En ik ga hier bijvoorbeeld weer die size hier. Dus toen ziet hij al wel op squallen. En dan kwam hij uit squallen en dan zei hij direct even de verlengde tijd inhalen. Want squallen vond hij echt schande van zijn tijd. Zijn leven, dat we knutselen direct al heel betiet. Ik weet al helemaal in de holle hoe het worden moest. Dan moesten wij het uitknippen en we moesten het in elkaar plakken, want dat kon hij dus nog net met zijn lietse vingertjes. Maar ik zeg soms net wat het worden moest. Maar toen ik het dan op zijn onderwijzingen dus in elkaar hield, dacht ik, oh, wacht eens even, dit is een showvol. Of dit is een krokodil of zo. Toen weer die alven eer, zo'n mooie krab. Ja, wat ik het leukste vond eigenlijk, deze periode, dat die hele grote wezens van karton maken, die echt ik heel grut vind. Zeilbetochte werelden met kaarten. De eerste tentoonstelling van dus beide jongens in het Fries Museum. Ik lees nog een stukje in die plakboeken. Dat hij mij een keer vroeg hoe mensen gedachten in hun holle krijgen. Toen nog heel iets. En toen zei ik iets als dat komt door de hersenen of zo. En toen zei hij, nou dan wat ik wel hele grote hersenen heb. Want mijn holle zit altijd vol met gedachten. Nou ja. Dit wil ik wel zeggen. Ik ben lichtelijk kleurenblind, ik had dyslexie, ik had dyscalculie. Dus voor alle minpunten binnen de krachtige kanten is er ruimte in mijn brein voor het vermogen om dit soort fantasievolle dingen te bedenken. Wil je dat weten, wat hij allemaal heeft gedaan om striptekenaar te worden? Ja, dat wil je wel weten. Nou, vooral gewoon op los tekenen. Ik krijg zelf niet zoveel waarde aan het onderwijs, want je moet toch je eigen stijl vinden. Dus laat je gewoon inspireren door dingen die je leuk vindt en maak je eigen versies daarvan. En zo groeit er wel iets groots, denk ik. En ook nooit denken dat het niet meer kan of niet cool is, omdat je geen kind meer bent uiteindelijk of zo. Gewoon, dat staat nergens op, gewoon blijven tekenen. Je fantasie is het belangrijkste wat je hebt. Je komt toch een hoop jongeren zien die echt een ziekje binnen van... We hebben ook meer bedwaande houden, we lezen mijn passies enzovoort. Bij hem leidt dat pankleer. Dat weet hij al van hele jonge leeftijd oud. Maar we hoeven er niks voor te doen om te stimuleren. Echt helemaal niks. Nee, dat gebeurde helemaal vanzelf. Nou, ik ben natuurlijk een band van mijn ouders. En daar ben ik beide creatieve kunstenaars. Maar ja, toch van, ik ging net oors bestinken in oren ombjouwing of zo. Ik leeuw echt dat ik dan alsnog soortgelijk leven hoor niet of zo. Het kind het Skelte zonder dat hij iets creatiefs doet, dat bestaat net. Skelte is een autodidact, maar hij komt natuurlijk wel uit een gezin waarin zijn heid en zijn man als beeldje kunstenaar actief binnen. En ik denk dat hij daar mij zijn talent gelok mee had in de zin van dat zijn ouders heel goed hem stimuleerd hebben. En ik weet nog als ben ik echt woer, dat ik echt dacht van Skelte. Door behoorst hij onder deze
kernpunten. Nou, zelfs bijvoorbeeld alleen maar dat ik geen alcohol of drugs, roken, wat dan ook. Ik kan me echt heel sterk vasthouden. Ik zwaar dat ik dat net was. Gewoon om de focus op mijn werk en fantasie te behouden. En alle leuke dingen. En gezond te blijven om lang te leven. En dat alle voor altijd dwan te kunnen. Mijn nieuwe project Zwalker gaat over post-apocalyptisch Friesland wat over een eeuw zo'n beetje onder water staat door klimaatverandering. Dus volle Friesen kon net voortkomen en gaan naar de daken. Dus dat dakbewoners die bouwen hun eigen maatschappijen op de hoogste gebouwen van Friesland die nog oerbinnen blijven. En binnen extreem isoleren. Weten net wat er met de rest van de wereld is, of dat nog bestaat of ooit bestaan had. En farmen cults en rogue states, echt van alles, piraten. En het verhaal gaat dan over Ian. Die wil daarheen om een logboek / documentatie vast te lezen. En dat is het boek wat ik nou maatje. Geen strip, het is zien, documentatie / logboek. Maar het boek is dus heel speciaal omdat ik het heel realistisch beziekje te maatje. Dat het opbouwd is door schetsen van hemzelf, van alles wat hij daar zelf ziet. En Polaroid foto's die ik heel realistisch bewerk had. En echt liedje, alsof hij dat gewoon in de toekomst fotograferen had. Wat zo cool is. Ik ben de Polaroids vooral bewerken om ze wat te verouderen. En ik kan dus dingen die ik toch net mooi vind in een foto of krijg net kloppen in die wereld maskeren. Dit wordt echt heel lekker visueel, gewoon hoe ik dat graag wil, maar radicaal oors dan redbad. Wat ik nou DNA? Ik had toen een A4 op mijn laptopscherm in de lijn, die ik op zijn velst. Qua helderheid. En toen heb ik op eigen inzicht alle gebouwen met potlood oerlutsen. Hoe ze eruit zien zo als het wetter op 4 meter hoogte staan. En daarna heb ik mijn pen de nieuwe bebouwingen van de inwoners in de Zwalkerwereld op de daken daardoorheen maken. Door vingeroefeningen. Zo anders. Die al dan vol of net in het boek Zwalker te lonen komen kennen. Het is sowieso, dit is zo ongewoon voor mij dat ik soms echt puur oefeningen doe die me wat in die stijl brengen. Dat roegen mij wat onleren en maar dat hele beheerste wat aanleren. Ik schets hele snelle expressieve schetsen om je echt in de squam van de haatpersoon te bevinden. Die heel snel en onopvallend zien om jou een schetsen maar om vers te lezen, te documenteren. En het leuke is dat het heel oors is dan ik gewoon teken. Ik ben juist heel netjes en gecalculeerd en nou traag net per se, maar heel precies. En dit is heel onprecies. Dit is heel echt het gevoel van wat je nateken je even op papier weer, ja. Ik zet start. Oké. Bij deze jou ik mezelf 2 minuten, omdat dat, ja, dan had het wel als tekening toch wel iets meer waarde. Dan kan ik echt nog skaat, want in 1 minuut kun je amper de compositie en alles en objecten vers lezen. Dat is het hier van mij. Ach.
Mooi geven. Ik vind het wel leuk om een beetje de normale meester te hebben. Hè? Want dat maakt het heel vol realistischer. Want ik wil echt een heel realistisch boek maken wat heel immersief is. Wat je mij zoekt echt erin. Dat je net gewoon een verhaal ontlezen bent. Maar dat je echt helemaal trappen in de illusie van dat is een vrouw er echt wezen kan. Dat je daar binnen. Maar het wordt lang net zo lang en het is minder belastend voor de jerm en alles en mijn hele lichaam en de eigen en nek en noem maar op voor dan een stripplaatsje meidje. Want als het sneller A is, nou, dan kan ik meer echt geroep meidje van die. Dan doe ik net te lang bij die subsidie. Ja, dat was net betalen per uur, maar per boek. Nee, ja, daarom ja. We betalen per boek, net per uur. Ja, oh ja. Ja, dat is best wel. Ik vind het voor elke dag moet je daar in je boek. Nou, Schelte, al daar hier. Spannend. Ja. Roffel. Denk op een boekje. Ja, duidelijk. Oh, er zit wel wat voor. We horen de spanning er even in. Oh, zeg eens. Wow. Oh, wat top, man. Oh, ik vind het formaat echt heel leuk. Ik kan nog een week het formaat. Het is wat breder. Ja. Ik vind dat heel top. Ja, dat je noop was gewoon niet echt, hè? En ja. De achterkant. Maar is er eindelijk. Redbad. Nou, hier gaat die. Hoe lijkt het op maar de kleur? Nou, ik denk heel top. Ik vind dat wel mooi, juist. Nog net. Gaan we nooit horen, denk ik. Ja, grappig. Maar ja. Ja. Alles wat je ziet in keuzes die ik hier aan verliezen maken. En gelukkig nog tevreden mee ben. Maar ja, yes. Ik had zo zin om dat iedereen zint. Ja. En dat kan gelukkig deze mannen al. Ja. Ik zie toch geen foutje nou, helaas. Hier, die blauwe lijnen zitten hier nog. Oh man, hoe haak ik dat 100 keer over de holles, jongen? Dat kind haast net. Nou ja, als dat het enige is, het ziet er tenminste supergoed uit. Hoi. Ik ga hier iets. Ja, dat is gebleerd. Ik heb gebleerd. Oh, dit is... En dan is het dus een eindelijk. Oh, eindelijk. Nou, trein hier. Ja. En ik vind het formaat heel top, hè? Ja, echt. Het is gewoon wat breder. Oh, heel mooi. En ik vind het schutlaat heel leuk zo. Ja. Gelijk zijn helemaal grafisch. Oh, dat is echt prachtig. Ik weet niet waarom, hè? Ja, dat is niet gewoon. Ja, ik ben nou wel zien. Maar ja. Oh, dat is ook heel mooi, hè? Dit oorint. Ja, ga ik nog niet vaak zo dingen. Ik vind me echt hartstikke goed. Ja. Oh, dit is echt heel mooi. Wacht nou Frisia, valt de storm van hier. Wacht nou Frisia.
Arnold. En Strieder zijn hier. Is iedereen, hè? Nou, slaan de schil, jongens, lawaai. Ja. Breng een redbad met al libben. Ja? We gaan door een redbad gaan. De grootste Fries eer wordt die neemt. En dat wil ons wij Fries een skiertnis hebben van haast 2000 jaar. Wat een oneenreiging is van Frieske helden. Waarvan Ian dus de grootste is. Het gaat net om het ziekjen naar ideaal nu via verliezen. Of om het verheerlijken van specifieke periodes. Nee, dat het uiteindelijk om gaat is kennis. Weten waar je wij komen als mensen, als volk en als natie. Dat doe je juist altijd, dat als er een prutte cultuur en bijen waar komen, dat mensen altijd weer waarom het stukje, maar wat is dan eigenlijk van mij? Hè? Waar kom ik dan bij? Dat had niet maar superioriteit te krijgen. Lieke men als mij het waarom haal je wol van oude tijden. Maar is het eigenlijk gewoon een vorm van nationalisme? Absoluut niet. Er is een verschil tussen nationalisme en tussen bewustwijze waar kom ik bij. Als we net oppassen, dan verdwijnt het gewoon. En dan verdwijnt er iets heel moois en speciaals. We juist gelok mee gaan. En het is net dat het beter is, maar dat zit nog eenmaal in ons. Dat is waar wij binnen. Schelte Severus Braaksma, van het luk wenske, maar die nieuwe creatie. En ik wens je die alle bezieling van nog volle meer schitterende projecten. Projecten die de Friese geschiedenis in een volledige lucht zetten zullen. Dit wie het verhaal van de koning. Schelte had het skreun. Mijn naam dat is Raven. Maar jong droeg mijn bloed vreun. Want in Else Fries zal een stek van die bestaan. En 1000 jaren later, dan zullen zij nog roepen. En wat roepen we dan? Heiland Koning Redbad, Friesland boven. Ja, ik zong Friesland boven. Maar één ding weet ik, dat lieve leven de helderdom van de deel.